Tot slot, een punt over transnationale repressie van Oeigoeren. Activist Abdurrahman Gheni is hardhandig tegen de grond gewerkt door Chinese beveiligers. Heeft de minister zicht op de transnationale repressie die gepleegd wordt door de Chinese regering in de richting van de Oeigoeren in Nederland? Wat doet hij daartegen? Dank u wel. En dan vraag ik mevrouw Van der Werf of ze even het voorzitterschap kan overnemen. Dank, voorzitter. Een van de recente voorbeelden was hoe een Oeigoerse activist op een hele hardhandige wijze door Chinese beveiligers werd geweerd toen hij probeerde te demonstreren voor de rechten van de Oeigoeren. Maar ik hoor echt hele pijnlijke verhalen van mensen die aangeven dat families telefoontjes krijgen vanuit China, aangeven, nou als je nog één keer naar een bepaalde vergadering gaat, dan gaan we je familie gaan daar bepaalde consequenties van ondervinden in China. Kan de minister toezeggen dat hij bereid is om de komende tijd in gesprek te gaan met de Oeigoerse diaspora om ook deze verhalen te horen? Om te kijken wat hij daar ook de komende tijd aanvullend aan kan gaan doen. De minister. Ja, het kabinet is bekend met deze signalen. Ook de voorbeelden van repressie richting Oeigoeren in Nederland. En zoals ik ook aangegeven heb, zijn we met alle maatregelen die we nemen, proberen we dit beter in beeld te krijgen en goed in beeld te krijgen om daar ook tegen te kunnen acteren.